Carlos Hogendorp en Wouter Roerdink binnen 12 van de 15 tafersjochhouders dit jaar op patrouille gingen in de stad. Er binnen nieuwe vuurwerkregels en de burgemeester van de Haardstad had tas zijn dat er streng controleerd worden zal. Hoe die mij er net knald worden. Nou, we gaan nu achter het station in Leeuwarden. Daar zijn heel veel meldingen gekomen van overlast. Nou, je kunt het ook wel horen, hè? Dus, dat knalt hier raak. Dus we gaan ook kijken of er ook jongeren zijn die hier vuurwerk aan het afsteken zijn. En als we het ook zien, dan gaan we ook ingrijpen. Ze zijn gevlogen hier. Kijk, dit is de plek waar heel veel overlast is. Als je dat kunt, dat zie je ook, hè? Dat is ontzettend veel vuurwerk afgestoken. En dat is allemaal voor 6 uur. Het is alsof het feest al gebeurd is hier. En dus verder op ziek in de week Huzum. De beide surveillanten jaren knallen, net 4 voet en gaan erop af. Blijf goed dribbelen, hè? Even melden. Even hier blijven met z'n allen. Ja, prima. Ja, geldt ook voor jou? Hier even blijven. Hem heb ik gezien. Ja, wij hebben deze. Die zijn wel hard. Waarschijnlijk hebben jullie dat gehoord. Ja. Deze heb ik gezien. Deze. Nou, dat zijn gewoon rotjes. Ja. Wij dachten gewoon dat we vanaf 10 uur mochten afsteken, net zoals het jaar ervoor. En daarvoor. En daarvoor. Het was wel natuurlijk in de media. Het is natuurlijk, je moet natuurlijk wel bijhouden hoe de regelgeving is, ook in je eigen stad natuurlijk. En met name met oud en nieuw. En daar is voldoende de ronde toe te gaan, hè, dat in ieder geval voor 6 uur niet afgestoken mag worden. Oké, en nu? Ja. Weer verder? Wij gaan verder, want ja, zoals je kon horen blijft het overlast blijft gaan in de stad. Dus we gaan even kijken of er ergens anders ook vuurwerk afgestoken wordt. Jong kennen de jongens wel los. Om 12 uur vannacht, want daarna moet het weer stil wezen.